jaarrekening 2015 van Curaçao geeft geen getrouwe weergave van het gevoerde financieel beheer en bevat diverse onrechtmatigheden. Dit is de conclusie uit ons onderzoek en hierdoor hebben wij de jaarrekening 2015 niet kunnen goedkeuren. De aspecten die eraan hebben bijgedragen zijn: het gevoerde financieel beheer is niet ordelijk en niet controleerbaar. De saldi van de posten in de jaarrekening zijn niet betrouwbaar of onzeker. De informatiewaarde van de jaarrekening voldoet niet aan de wettelijke eisen. En niet alle posten in de jaarrekening zijn conform de landsbegroting of andere wettelijke regelingen tot stand gekomen. Dit brengt met zich mee dat de jaarrekening 65 miljoen gulden aan getrouwheidsfouten en 3,5 miljard gulden aan onzekerheden bevat. Daarnaast is er 619 miljoen gulden op een onrechtmatige manier uitgegeven. Ten opzichte van 2013 en 2014 is een stijgende tendens te zien in het aantal fouten en onzekerheden. De Rekenkamer heeft in tegenstelling tot 2014 geen bezwaar ingediend tegen de jaarrekening van 2015, aangezien de overheid stappen heeft gezet om de aanbevelingen van de Rekenkamer op te volgen. Hierover is meer te lezen in ons rapport.